Kai van der Ree is het bokje. Nadat hij op sociale media beschuldigd werd van seksueel overschrijdend gedrag, barstte de hel los. Pubermeisjes onthulden op Twitter massaal de naakte waarheid over de bekende YouTuber en presentator. Hij zou kinderen manipuleren om hem naaktfoto's te sturen en toonde hen ook zijn eigen cavia. Binnen een dag was hij zijn werk, carrière en reputatie kwijt. Het is erg makkelijk om de emoties de vrije loop te laten en hem helemaal kapot te maken. Toch is het een zorgelijke ontwikkeling dat er op internet zo eenvoudig een heksenjacht kan ontstaan. Besef mensen, er zit dus een vent van 40 jaar met zijn scheve bek vanuit zijn huiskamer een beetje te live webcammen voor kinderen van 12. Gadver. Gadver. Laat ik beginnen met te zeggen dat ik het walgelijk vind wat deze meisjes is overkomen. Jonge meisjes moeten erop kunnen vertrouwen dat ze tijdens contacten met volwassenen niet met gedrag geconfronteerd worden dat niet past bij hun leeftijd. Seksuele intimidatie gaat gepaard met manipulatie, dwang en schaamte. Het kan veel schade aanrichten aan de ontwikkeling van jonge kinderen. Daarom pleit ik ook voor zware straffen voor de daders. Ook zie ik graag een laagdrempelig loket om aangifte te kunnen doen en hulp te krijgen. Dit betekent echter niet dat je een vrijbrief hebt om iemand zomaar openbaar te beschuldigen. Dagelijks worden er miljoenen leugens verteld op sociale media. Het is ook zo makkelijk. Je typt gewoon in wat een ander volgens jou fout heeft gedaan en hysterische actievoerders beginnen te krijsen dat ze verkracht zijn. Dat is onwenselijk. Stel dat elke verdachtmaking kan uitgroeien tot een heksenjacht. Stel dat iedereen die een probleem met jou zegt te hebben in een emotionele bui je hele leven kan verpesten. Dan krijg je willekeur, het recht van degene met de grootste bek. Schade die nooit meer teruggedraaid kan worden. In een rechtsstaat heb je de mogelijkheid om aangifte te doen. Deskundigen gaan je zaak dan onderzoeken en uiteindelijk kan een rechter de dader straffen. Dus niet alvast laten veroordelen door de media. Iemand is onschuldig totdat het tegendeel bewezen is. Het valt mij op dat de persoon die een ander beschuldigt vaak eerst zelf geprofiteerd heeft van het contact. Dankzij hem heeft ze werk, geld of veel volgers gekregen op sociale media. Door de aandacht van de beschuldiging worden zulke voordelen nog een keer vergroot. Nadat de heksenjacht eenmaal is opgestart, zie je ook altijd dezelfde MeToo-beweging reageren, die ook weer profiteert. Daarna komen de meisjes die hem gekend hebben met een nog vager verhaal, om de rest van de likes te krijgen. Tot slot is het de beurt aan de opiniemakers om met het laatste restje selectieve verontwaardiging hun veen te pakken. Ik ga hier geen waardeoordeel aan hangen. Zoals ze zelf altijd zeggen, ik vermeld alleen maar de feiten. Achteraf verklaren de meisjes vaak dat het ontzettend moeilijk was om te praten over wat hen is overkomen. Ik begrijp dat volkomen. Je bent over je grenzen heen gegaan. Je vertrouwen is geschonden. Je rechtvaardigheidsgevoel is aangetast. En je zal er nog jaren last van houden. Eén ding begrijp ik echter niet. Als het zo moeilijk is om het zelfs aan een politieagent te vertellen, waarom heb je er dan geen problemen mee om het met de hele wereld te delen? Waarom kan je wel vol enthousiasme tientallen vragen beantwoorden als de likes binnenstromen, maar geen aangifte doen? Zoek zo snel mogelijk contact met een volwassene die je vertrouwt als er rare dingen gebeuren. Een ouder of leraar bijvoorbeeld. Zelf heb ik ook wel eens mails gehad met vragen over dit onderwerp. Zeg eens eerlijk, ben je echt wel zo naïef? Ik mag deze vraag zeker niet stellen, want voordat ik het weet word ik beschuldigd van victim blaming. Maar ik vraag me af waarom je maanden tot jaren later nog chats en naaktfoto's hebt van de dader. Ik kan me zo voorstellen dat je schrikt, hem blokkeert en alles verwijdert. Je hoort zo vaak dat gegevens en bestanden spontaan verdwijnen. Vooral omdat jongeren vaak wisselen van telefoon. Toch heb je alles stiekem opgenomen en bewaard. Dan moet je toch een doel mee gehad hebben. Besef even dat wat jij misschien smerig en verwerpelijk vindt, niet eens strafbaar hoeft te zijn. Zo kan er tegen een seksueel gesprek met een minderjarige weinig gedaan worden. Afspreken voor seks en naaktfoto's van en naar een minderjarige is wel strafbaar. Dat moet dan wel bewezen worden. Juist omdat beschuldigen zo eenvoudig is, stelt de rechtspraak hoge eisen aan bewijs. Chatlogs kunnen simpel vervalst worden en al die foto's van een niet nader te noemen deel van het mannelijk geslacht kwamen niet boven water. Zelfs als de beschuldigingen bewezen kunnen worden, vindt de wetgever het geen zwaar vergrijp. Jelle Klaassen kreeg voor het verzenden van zijn eigen naaktfoto's slechts een taakstraf. Het is dan buitenproportioneel om wel een levenslange veroordeling op sociale media te krijgen. Zeg eens eerlijk, stel dat de verdachte straks wordt vrijgesproken, hoe zou je dan reageren? Bied je je excuses aan? Vergoed je alle schade? Herstel je zijn reputatie? Natuurlijk niet, dat kan je niet eens. Met hetzelfde gemak als waarmee je hem beschuldigde van een zwaar misdrijf, haal je nu je schouders op. Je gaat je gedrag zelfs rechtvaardigen door te roepen dat hij toch wel schuldig is, ongeacht wat de rechters zeggen. En dan op naar het volgende slachtoffer.
Maar hoe naar je je ook voelt, een heksenjacht ontketenen is geen oplossing voor het probleem. Heb je wel eens teruggekeken wat je allemaal online hebt gepleurd? Maar jezus, ik had laatst een chick, plus 12, nou net ongesteld geweest, dat is toch wel volwassen, daar mag je toch een ding mee doen?